Frieske reetrieders kunnen haar meten met de top. Bakker en Bakker domineer de drafsport. En Dirk skittert op drafbaan in Glossy. Dit is de sport van maandag 9 november. Goeien en welkom bij Boppenslag. In deze uitsturing ik nog omtinken voor Drachtster Boys, maar het bindt aan de vrouwen, want die doet het heel goed in de eredivisie van het zeilvoetbal. En hier dit weekend een topper. Maar eerst reetrieden. Na het NK verleden week wie de eerste vrouwbekerwedstrijd dit weekend op Tialf. De Frieske deelnemers kregen een forte kans om te zien of haar vorm aansluit bij die van de rieders uit de rest van de vrouw. De 5 kilometer weer vreten, weer spektakel. Jorrit Bergsma zette alles op scherp, trok in een spannend rechtstreeksduel met Blokhuizen een prachtige beklokken te zetten. Maar een minimale voorsprong van 300ste seconde, wat de lengte is van een hele reet, kwam hij uit op 16:28. Gelukkig wacht het allemaal spanning op wat Sven Kramer het zijn oerstellen kan. De oudskoorster staat bekend als een coole rekkenmaster. In de rest in Bukko jouwt hij hield iets aan 2 seconden taalbetiet van Jorrit Bergsma. Maar de laatste 3 rondjes binnen weg van de boetencategorie. En saflekt Sven het kunstgewer. Al wie het kansje boort. Zijn winnende tijd komt uit op 16:00. Ik wist dat ik 2 oorlogsseconden de boom ziet en dat ik dan de laatste 4 ronden rond de jochen 2, jochen 3 altijd lukt zoek werden op een winnende tijd te komen. Maar goed, het moet altijd maar wel gebeuren. Want die rit ervoor van Jorrit Bergsma en die ploegmaat Jan Blokhuizen. Ja. Hoe volg is die dan? Ja, ik check wel elke ronde. En ja, dat is het geluk als je in de laatste rit zit. En dan heb je wat meer sjoelgoeren. Maar hoe is het met de reg? Ja, het gaat wel steeds beter. En ik wil steeds beter en beter. En goed, ik ben hartstikke blij dat ik nou sorry. Jorrit was dus krek versluint door Sven. Maar komt ik nog maar krek Sjen. Het kon wel eens een kwestie van tijd wezen dat hij de master verslacht. Ja, het komt heel lang tijd goed, maar ja, het heb hier ik nog nooit rijden, dus en ja, die hut hier moet ik nog wat groeien, denk ik. Op die snelheid is maar om vlak te houden en ja, zo vlot heb ik hier nog nooit rijden, dus dan slaat het nog wat vol op de poorten en ja, ik hoop dat ik hem de komende tijd wat vlakker kan houden. Dat weer vreed. Sneur zeer het publiek op Tialf de tweede 400 meter van Thijs Jongenema. Haar eerst op vreed weer dramatisch, een 18e plak. Maar een tijd van 39:26. Sneur gaat een stuk beter, maar een 12e plak in 38:79. Verleden weekend was ze dan Nederlands kampioen, maar de griep onder de leeuwen. Maar een week later had het haar altijd nog in de besnijing. Is het dan verstandig om te zeggen van ik riet? Jouw mijn lichaam eventjes meer rest? Nou ja, ik heb wel gediscussieerd. En wat zal ik wel of net rijden. En ik wil zelf heel graag, omdat het is fantastisch mooi om in Tialf erin. En zo vaak ries je net. Maar zo'n publiek, want die wordt best wel vol. En dan, ja, mijn kop wil heel graag rijden, dus ik zit er beginnen ervoor. En we sjoggen weer het Skipstrand. Het is geen 1000 meter, het is maar 400 meter. Dus dat scheelt. Alleen nog, ja, ik wil heel graag rijden. Voor Sjoerd de Vries wie het NK verleden week een grote teleurstelling. Hij pakte maar 1 ticket van de vrouwenbekers en won op de 1000 meter maar een tweede plak in 1:09:31. Sneur roemde het net bij Sjoerd. Een verval van 2,2 seconden in de tweede en laatste ronde bracht hem een tijd van 1:10:22. Een plakje in de middenmoot. Daar ben ik helemaal niet tevreden mee. Nee, ja, de eerste ronde, ik hield missen in de eerste stik en ja, het hield ik heel zwier, of ik vond het heel zwier. En dat kan ik aan mijzelf lezen, dat kan ik aan de omstandigheden lezen. Ik denk het eerste eigenlijk, maar er is nog wat werk in de winkel inderdaad. Ja, want ja, ik denk van dat tweede plak op het NK, dat is toch een aardige tijd. En nog zo met de andere tijden vallen ik zie. Ja, is ik zwaar, ja, maar ja, het is verrekte moeilijk rijden en vooral sprinten. En ja, je moet rond gewoon even wat minder. En ja, zoals vorig weekend, dat is natuurlijk wel een hele aanslag. En dat je dan zo'n spanning krijgt wat te houden en probeer ze terug te bouwen. En dan, ja, we hebben wat foutjes maken deze week. Dus, ja. Foutjes maken? Nou ja, als je dan tier is, dan is het ding iets minder goed dan als must van. En dan moeten we even, moet ik even de vinger oplezen en dan moeten we een werkje. En dan kan het de volgende keer beter. Vreed weer het duel Kramer en Bergsma wat het publiek op de bank kan krijgen. Sneur de rit van Marit Leenster en Christine Nesbit. Het lijkt erop dat Marit de rit winnen zal. Maar op eind is alle energie verbruikt en pakt Nesbit de overwinning. Maar de tweede plak van Leenster op tussen 1500 meter bewijst dat ze op een goede waai is.
De laatste 100 meter zit er echt nog meer in en ik ga alles proberen om er nog voorbij te komen. Maar ja, uiteindelijk skopt zij de voet nog naar voren, maar ik hield gewoon echt de kracht net om nog voet naar voren te schoppen. Dus ja, ik ga alles doen en ik krijg net genoeg, maar ik zit er dichtbij. Koen Verwij, Jan Blokhuizen en Sven Kramer pakten de winst in het teampursuit. Bij de finish ticket Koen Verwij moest je reeds in de kribbel van Sven. De skrik zit er even goed bij hem in. Maar het roemt goed aan. Geen blauwend letsel voor Sven. Een nieuw fenomeen is de massastart, oftewel een mini-marathon. Spectaculair besluit van de Wereldcupdagen. Voor zelfs binnen de Nederlanders hier heer en meester. En onder de bezielende leiding van Jillet Anema riet Christijn Groeneveld naar het goud en Arjen Stroetinga naar het zilver. Voetbal dan. ONS is nog altijd de grootste koprenner in de haatklasse C van het sneeuwsvoetbal. Sneeuw wonnen ze met 3-1 van Sparta Nijkerk. ONS had het de eerste helft dreig met de ploeg die het vlinder uit de topklasse degradeerde. Toch komen ze op voorsprong. Het is een fraaie combinatie tussen Sander van der Heijden en Martijn Rozenburg. En uiteindelijk Jacob Noordmans die scoort de 1-0 na een kwartier voetballen. Toch ben ze absoluut net de mindere ploeg dat Sparta Nijkerk. Ze krijgen ik Karsten weg van Disse de grutste in de eerste helft. Maar via Landlust en de Peel gaat die bal er net in. Op slag van rest wordt het dan toch 1-1. Doelpunt is van Safanja Davids. In de rest een dwongen wissel aan de kant van ONS. Biewe Pruksma is geblesseerd en Mark de Vries komt voor hem in het plak. En ONS begint beter te voetballen en hij scoort, vond ik, de 2-1. Sparta Nijkerk zet wel on, krijgt ik nog wel een kansen, maar 4 minuten vertiert keer de wedstrijd op slot. En waaroors dan Sander van der Heijden maakt het de wedstrijd dienen. Hij scoort hier de 3-1. En dus giet ONS onder leiding met 24 punten uit alle wedstrijden, volgetrokken DVS 33 met 20 punten. Harkemasse Boys won dit weekend niks. Ze versloegen NSC met 4-2 en klimmen nu naar het 9e plak met 13 punten uit alle wedstrijden. De vrouwen van Drachtster Boys binnen poolbest uit aanzet in de heegste zeilvoetbalcompetitie. Ze wisten alle 8 wedstrijden in de eredivisie in winst om te zetten en dus binnen ze de grutske koprenner. Vreed kwam OS Lusitanos uit Amsterdam op beziet in Drachten en die ploeg stiet tweede, maar 2 punten minder. We winnen bij de topper, maar als inzet de koppositie. Na 8 wedstrijden is het ontnota de beste start van Drachtster Boys in de clubhistorie. We zijn van het begin af aan heel goed bezig. Zijn we gegroepeerd bezig. De dames die luisteren, leren snel. Ik moet wel zeggen, de laatste 3 wedstrijden gaat het niet makkelijk. We merken dat we als we tegen wat mindere tegenstanders spelen, dat we dan lastig hebben om het spel te kunnen maken. Maar vanavond spelen we tegen een van de toppers uit Nederland. En dat zie ik weer met alle tevredenheid tegemoet. Keepster Teunie Bosma weet met de progressie van de Drachtster Boys bijkomt. Ja, de combinatie van het team en het trainen. Vorig jaar hebben we heel lang ook meegedaan in de top. En eigenlijk aan het einde van het seizoen ging het minder goed. En nu klopt het tot nu toe, dus we hopen naar vanavond ook nog. Ik wou ook even benadrukken dat het jullie verdienste is, hè? Jullie eigen verdienste als team, dat jullie deze wedstrijd spelen. Hè? We hebben daarvoor alles gewonnen. Dat hebben we met elkaar gedaan. Hè? Je wordt kampioen met een team en je wordt niet kampioen met individuen. Wij hebben niks te verliezen. Verliezen zouden we de wedstrijd verliezen, wat niet gaat gebeuren overigens. Maar dan staan we nog op 1 punt achterstand. Spelen we gelijk, blijven op 2 punten. Winnen we, pakken we 5 punten en dan gaan we vrolijk verder. Dus voor ons is het helemaal nog niet zo spannend. De laatste 5 wedstrijden in de competitie, als we er dan nog zo voor staan, ja, dan wordt het echt, dan gaat het er echt om. Ja, we gaan wat dat betreft redelijk ontspannen de wedstrijd in. En zij moeten komen, dus kom maar op. Nou, Dook is waarschijnlijk onder de bak, want zij hadden 2 topscorers van Nederland in de ploeg. Ja, goed, zij hebben 2 topscorers, maar wij hebben meerdere dames die dicht bij elkaar zitten qua doelpunten. En wij kunnen allemaal scoren en dat hebben zij niet. Dus dat is wel in ons voordeel, denk ik, vanavond. En dus met het barren zien OS Lusitanos van Amsterdam. De ploeg die een hele soort doelpunten scoort gemiddeld. 10 per wedstrijd en maar 1 zin krijgt. Je hebt het eerste kansje voor Drachtster Boys voor Brenda Eeftink. Maar dan de Amsterdammers. Bij een heel mooi uitspielenactie. En daar is het Petra Verbeek, de topscorer van Nederland. Ze had al 28 makken die het voor 0-1 zorgt. En Drachtster Boys maakt er dus voort al achterom. Gevaar van die andere topscorster Elina Keet. Ook al 16 doelpunten maken. En Drachtster Boys maakt achteruit.
En het is OS Lusitanos wat heel makkelijk combineert. En weer Petra Verbeek. Gemiddeld goed voor 3 à 4 goals per wedstrijd. En nu dus al binnen 6 minuten 2 keer trefzeker. En het wordt nog slimmer. Want de Amsterdamse vrouwen die tik je het helemaal uit. Gilanne Lauwaars 0-3 na 11 minuten. En dan dreigen toch wel een aanstraffing. Weer balverlies aan de kant van Drachtster Boys. En het is nou Linda Bos met de solo. Speelster van Oranje. En balvaardig en trefzeker. 0-4 nee, nog geen kwartier spelen. En dan moet Drachtster Boys toch wel bekennen dat de gasten sterker binnen. De Netrem, die is hier voor Marleen Reinders. Zij krijgt de rode kaart en moet het veld verlaten. En Drachtster Boys, die moet beziekje de skeer behind te houden. Een knappe redding van Teunie Bosma. Want oors hier die rest dan nog volle heger uitvallen. En wat kan Drachtster Boys in de tweede helft? Een knap schot van Shannon Fiet. Maar ook een redding aan de kant van de Amsterdammers. En dan is het weer gallery play. Ze binnen handig, ze binnen trefzeker. Want hier is het Iris Wagenmaker met 0-5. Ja, en voor Jos Alkema is er net een soort eer te hellen. Al is het hier een hele aardige combinatie. Shannon Fiet met Vera Velers. Mooie combinatie die net het doel treft. En zelfs de eretreffer mij dan net op het boord. Beetje pech hier voor Shannon Fiet, die het net verder komt als het ziet net. En dan tikt de klok terug en is het laatste woord voor OS Lusitanos. Op een Petra Verbeek, haar tweede treffer. 0-6 onderuit in de topper. Met name de eerste helft individuele fouten van ons, waardoor zij er heel snel uitkomen. En, 3 doelpunten maken waar iemand gewoon vrij bij de tweede paal staat. En waar ze eigenlijk 2 tegen 1 bij mij staan. En, dan is het voor mij in ieder geval geen houden aan. En, het leek wel of... bang is misschien het slechte woord, maar de overtuiging was er niet en dan gaat het hard. Eigenlijk is het vanaf de eerste minuut geen topper geweest, want wij zaten eigenlijk vanaf het begin niet in de wedstrijd en zij wel. En Amsterdam of de OS Lusitanos was gewoon van het begin af aan gewoon de betere ploeg en daar hadden wij niet de goede oplossingen voor. Ja, gewogen en te licht bevonden nu voor vandaag, maar het seizoen is nog lang, dus we komen dan wel weer terug. Zij is dat. Na 9 wedstrijden stiet OS Lusitanos nou alleen nog een kop met 25 punten. De vrouwen van Drachtster Boys hebben 1 punt minder, maar op basis van het doelsaldo staan ze tredde achter ZVV Watervogels. Vreed speelt Drachtster Boys uit in de nummer 5 en dat is regerend landskampioen FC Gelre. Ijshockey dan. De Friesland Flyers hebben net plaats voor de hele finale in de bekercompetitie. De ploeg van Chris Eimers woensdag de eerste wedstrijd in Geleen met 3-2, maar juist de Jonwaard uit verlen met 4-0. En dus is uitschakeling nou een feit. En Jan Wagenaar is weer Fries kampioen sterkste man worden. In een achtkamp was het een spannende strijd tussen Wagenaar uit Skierne-Goutem en Jitse Kramer uit Ljouwert. Na 800 delen kwam Kramer een heel punt te kwart om Wagenaar van zijn de titel maar liefst aan te houden. De sterkste man van Friesland bruts ik nog eens het Fries record deadliften naar 364 kilo. Dat stiet nog op namen van Wout Zielstra. Schaken. Friesom Utens Sipke Ernst waard dit weekend verrassend tweede op het Grutte Remco Heite schaaktoernooi in Wolvergeer. Het was een unieke situatie om te rond de eind van het toernooi 3 man op een deelt eerste plek stien. Ernst, Luke Wely en de Duitser Daniel Friedman. In een saneemde blitzpartijen moest uitmaken worden waar de winnaar was. Dat waard Friedman Ernst eindig als tweede, Van Wely als derde. André en Robin Bakker binnen op dit stuit de 2 meest succesvolle piqueurs van Nederland. De 2 neven uit Friesland beleefden een geweldig seizoen. Oerwinning na oerwinning wordt binnenhellen. Arune Sneu weer de prijs der giganten op drafbaan Wolvergeer en de neven Bakker jaren naar de favorieten om die prestigieuze koers op haar namen te zetten. Dit is André Bakker. En dit is zijn neef Robin. Deze beide Frieske piqueurs domineren op het stuit de drafsport. André had al meer dan 250 oerwinnings op Nederlands kabaaien op zijn namen staan. En Robin won dit hier een soort grutte koersen in Duitsland. En in Nederlands kreeg hij dit hier onder de derby op Duindicht op zijn namen. De nevenbakker draaien een super seizoen.
We treffen André en Robin op de dag van de Prijs der Giganten. Een van de belangrijkste koersen van het jaar. Robin riet in die koers met het hinder Unforgettable. Het is een Duits paard, Duits bezit. Of tenminste een Duits gefokt. Maar hij heeft in Duitsland de Derby gewonnen. Hij heeft in Frankrijk, Zweden, overal gewonnen. Hij heeft bijna 9 ton verdiend. Kwatzoin Unforgettable is een van de favorieten. Al zal hij wel oorrekken je matten met Your Love Lois. Dit is hem? Dit is hem. Your Love Lois. Het hinder van neef André, je het ek daar de koershavers. Mede favoriet. Door het slechte startnummer, maar door het startnummer is hij niet echt favoriet. Maar hij is mede favoriet. Want waarom een slecht startnummer, het nummer 11, hè? Ja, klopt. Dan zit je dus in de tweede riegen. Ja, precies. Je hebt 8 paarden voor je en dan moet je maar zien hoe je terechtkomt van start af. De nevenbakker rieden net alleenig de Prijs der Giganten. Ze binden de hele joen in touw. Robin riet in totaal 6 koersen. En neef André komt maar liefst 8 keer in actie. Het is dus een drok programma. Al maakt het Robin nog een vrij relaxed indruk. Heb je gevoetbald vandaag? Nou? Gewonnen? Neef André maakt het zijn reputatie weer. Hij wint gelijk zijn allereerste koers. Geweldig, heb je het gedaan. André, 1 Dat is de trokje. Hoeveel toeten worden het wel dit seizoen? Ja, hoeveel? 3 per keer, dus dan wordt het wel veel. André geeft na alle felicitaties gauw weer naar achteren. Want het volgende hinder zit alweer op hem te wachten. En zo gaat het eens de hele joen. Van zowel André als Robin. Het gaat op en af. Het is finishen en we starten. Het is heel niet vlug, hè? Ja, het is soms net een fabriek. Het is in een moordend tempo, bril weer skiermaatje en weer los. Ja, je moet goed zicht houden, hè? En dit is eens illustratief voor de hele joen. Robin komt krek maar een hinder van de baan af en springt dan gauw weer op een orensulkie bij een oorhinder. Maar netjes steende alle inspannings is Robin nog net echt succesvol. Nou, nog niet zo heel veel geluk. Nee. Ik ben wel een keer 3 geweest en een keer 4. Het kan niet een keer goed komen. Had je de komende koers, ja, had je die op je naam scrollen, hè? Dan is de hele dag gelijk weer goed gemaakt. Dus we gaan ons best doen. En de start is gevallen, dames en heren, de Prijs der Giganten. Maar er zijn soms van die dagen, dan gaat alles mis. En dat geldt op deze dag voor Robin Bakker. Gelijk na de start gaat zijn hinder Unforgettable in een galop. Hij moet achter ons sluiten. En Robin Bakker is gelijk uitskekelen voor een goede klassering. En zo min als het gaat met Robin, zo succesvol is neef André. Hij wint de Prijs der Giganten dat wel net. Het keeper leidt aan de buitenzijde Lothar Bie. Aan de buitenzijde daarnaast is het Sobbe Olderson. Maar Schmid, zou die het gaan halen? Schmid die gaat hem winnen! Razi, Michael Schmid wint! De Duitse piqueur Michael Schmid. Hij wint de Prijs der Giganten. Maar André Bakker eindigt het als vierde. Tijd om er lang bij stil te staan had André net. Hij maakt gelijk weer naar de baan ta. Maar de eigenaar van het hinder, Your Love Lois, is tiergewiers met de prestatie. Ik vind André zo'n fantastische rijder. Altijd aanvallend rijden. Hij heeft, nou, ik kan wel zeggen, bijna altijd een hele goede positie in de koers. Ja, ik vind het fantastisch. En hij heeft met mijn paard dan al misschien wel 20 keer gewonnen. Dus ja, dan heb je altijd wel een voorkeur voor iemand. Maar nee, het is echt een hele goede. Wielst André Bakker nog maar even een koers op zijn namen zet, zie je wij neef Robin op. Robin zit aan het eind van de joen met lege hand. En dat wielst hij hopen hier op minimaal 2 oorwinnings. Ja, dat had ik zelf ook een beetje op gehoopt. En dan kijk je achteraf en dan heb je, lukt het niet. En die dagen heb je er ook tussen zitten. En die dagen moet je er ook tussen hebben, want alleen succes, dat gaat natuurlijk ook niet eeuwig goed. Robin wint dus geen enkele koers. En met 2 oorwinnings is neef André dik tevreden. Maar het kind Nijwieken zou weer osomwijs. En er wie meer als alleen nog maar koersen op Wolvergeer. Want Us Derk die had een rare wieken. Komende vreed zal er holpen worden, oftewel castreerd. En Arune wie de presentatie van zijn eigen glossy. Spannend dus aan wieken voor Us jonge held. Die het nog net een meter op de baan koerst had. Op de drafbaan kregen hij en zijn trainster Sjoukje de eerste exemplaren van de glossy officieel onbeen. Het wie een feestelijk moment.
Dirk Buitenzorg is een draver die stond op een veiling. Hier op de Unitrot veiling. En er waren eigenlijk geen mensen voor te vinden die hem wilden kopen. Heeft hij wat onder controle, Sjoukje? Nou, hij is wel een beetje onrustig, hè? Hij vindt het wel spannend. Hij weet echt dat er een glossy jongen zit te komen. Ja, sterrenlures krijgt hij. Je ziet dat ook buiten de normale drafpubliek, dat er een geweldige belangstelling komt voor dit paard. Het is ook een prachtig paard, braaf paard. En wat zou het geweldig zijn dat na het paard van Sinterklaas, wat vandaag in de belangstelling staat, dat deze de komende jaren de harten sneller laat kloppen van jong en oud. Sjoukje. Ja, dat is hier. Sjoukje, wat doet het geweldig mij. En Dirk, wat doet het geweldig. Maar ik jen beiden. Deze wordt zo het hem voorlezen. Al die mooie interviews. En alles zit erbij. Sjurgens, Dirk. Sjurgens. Dat ben je hem. Dat ben wij. Had het me net verzin, dan ben je hem dat. Ja, dat ben wij. Wat een mooie kleur, Mick, hè? Een eigen blad. Een eigen blad. Een glossy nog wel. Klaas, wat is het toch een verhaal, hè? Het is ongelooflijk en dat het een running gag wordt en het gaat absoluut eindeloos terug. En in diepte en hechtepunten beleven we het allemaal met Dirk Maai. En dit is nog maar het begin. Dit wordt dadelijk, ik denk, nee, de docu-soap en de glossy wordt het iets wat de wereld verovert. Dit wordt het symbool van het herstel van de economie. Litten we het hoopje. Dit wie de sport van man in 9 november. Toen zie dan ben we er weer met het Boppenslag Café. Dan stiet Cambuur centraal. En nou dadelijk het laatste nijs in Joet. Vanzelfs alles over het gruttenijs van Joet dat er een vertochte oppakt is in de zaak Vaatstra. Ik wens je een heel mooie Junta. Doeg!